Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Zelfs om niet meer van Janet. En het is een grote schijn. Maar de morgen je wordt naar moedje. Dan is dat Fransje non en clear. Want de volpien die is weg. En de staat bij. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert bij een gast weer onder de tafel hier in het Omroep Friesland Café. Joert is schreeuwer, dichter, oerzetter. Maar ik ken hem vooral lekker als man bij de klompen die regelmatig op een fiets zit. En een echte woordpik, want hij is hikke en tijn in Damboot, om het zo maar eens uit te drukken. Maar hij had ook wel eens door de grens, jongen. Denemarken komt dan al heel gauw naar voren. Ik had ook Geert Tichelaar, hij had het druk met al je presentaties. Daar geven we wijdwijdig goed praten, maar ook een beetje hoe het verliezen, het heden en zeker ook de toekomst. Geert, mooi dat je er bent. Welkom. Nou ja, dank u wel. Mooi dat ik komen mocht. Goed je even te treffen, want Ja, we kennen elkaar al een tijdje. Ik had die alles wat... volgen mij al die avonturen in de verliezen. Ja, klopt. Eigenlijk de vraag die ik iedereen aan het begin altijd stel. Hoe is het? Ja, nou ja, wel goed. Nou ja, de site het al druk, maar verder wel goed. Ja, drukke periode? Ja, op het heden wel. Ik ga wel aardig wat presentaties. 2 weken achter elkaar. En ik ga nog correct naar je baan. Dus 3 weken erop zitten. 4 dagen in de weekend. Ik ga nog een deeltijdopleiding. Daar heb ik nog wel eens wat verdwaan maar. Ik nog een beetje verkering. Dus, nog een beetje verkering, ja. Ja, daarom. Dus die wat ik wel eens met de aandacht ga. Ja. Dus ik hoef me net te vervelen op het heden. Wat voor werk doorst? Ik werk hier nu bij de FUMO. Als trainee vergunningverlener in Groningen. Dus dus dat is mooi in de stritje mijn milieukunde. Dus ik heb dan oplaten om vergunningen te verlenen. Ja. Daar is altijd al dwaande mee west. Maar dat hele verhaal rondom vergunningen en vergreening. Dus? Nee, dit is echt wel een carrière switch. Ik ga dus in zo'n geweest voor Harken dan Fries studeren. En ik ga heel lang als freelance oerzetter en corrector werken. Maar op een gegeven moment ik een beetje van, ik wil eigenlijk wel eens wat oors. Ik ben dan ook 34. Ik denk, dus ik wil een mooie leeftijd dan misschien nog een switch te maken. Je bent nooit te oud in mijn optiek. Maar ik dacht van, dat maat het nou. Ik ga dus Aron hier ik krijg wat meer als een hier bij een brouwerij werken. Grote Pier, ik weet het. Reclamemaatje maar Grote Pier brouwerij in Batelinghem. Ja, heel officieel. Als er is ik Heineken in Amstel, als dat erbij is, dan kent hij ook al. Oh ja, juist. Ja, dan nemen we die ook even. maar in elk geval, ik al wat carrière switch, maar de week al dwaan mijn milieukunde. En ik zit dan nu in het 2e jaar. En in het 2e jaar was dan ik achter om dan een baan te hebben in het milieukundige werkveld. Omdat het deeltijd is, dus dan geef je vanuit dat dan ik kennis en vaardigheden opdost in een baan. En omdat je zo'n milieukunde studie door wie vanzelf voor mij de bedoeling om daar dan een werk in te vinden, omdat ik dus wat oors woe op een gegeven tijd. Dus ik had het is voor mij wel echt om te komen op die vraag wel echt een carrière switch. Het is dus net zo dat ik daar altijd al heel bot met dwaande west ga. Nee. Hoe is dat om in die holle? Want neemt natuurlijk je afstand van die taal en net van die schreeuwerij. Maar qua carrière maak het wel een stap. Hè? Ja, dus hier wat dat dregen? Ja, ik hier roen al een beetje het zien dat ik, wat ik al zei, dat ik wel eens wat oors voer en ik zal dus net zeggen dat ik nooit weer wat schreeuwen zal of nooit weer wat oorzetten zal, maar de consequentie en dat is ik wel in die zin
daar ben ik me ook bewust van. En ik wil dat ik denk van, ik wil dat wat op een leger pitje zetten. Want ik ga nu meer zin om wat andere dingen te doen. Misschien dat ik maar 2-3 hier denk van, ik wil waarom naar mijn oerzetterij. Maar dat zien we dan wel. Maar dus ik wil bewust om dat al hier wat op een leger pitje te zetten. Ja. Als het ware fris in de kop. Huppa. Ja, precies. Ik wil wel even wat oors zien hoe ik me dat voldoet. Ja, nota, 3 weken erop zetten binnen het hotje. Dat ze kennen, maar nota voldoet het wel. Ja. Nou ja, als het mogelijk is de twijfelen. Ja, precies. Ja. Nee, dus dat valt daar. Ja, maar wat ik zei, ik denk dat ik altijd wel wat schreeuwen zal. Ja. Zij ze het zelf alleen. Ik heb straks weinig op praten. Een dubbele presentatie eigenlijk. Dus dat wordt een hoop borrels en hapjes. Wat er bij schonken wordt. Ja, de schreeuwerij, vaak komt het bij een presentatie, maar dan heb je een heel verhaal ervoor. Hè? Ja. Die beide projecten, hoe ben die toch ook in het Ron, eigenlijk door Ron het team? Dat bedoel je mij het oerzetten en dan de presentatie? Ja. In principe zit dat om het heel kwart te zeggen, 2 stappen. Dus dan eerst als het boek er is. Iedereen heel wat het boek dan al is. En dan is de opmaker, Richard Bos in dit geval, is dan mij het omkaft ondergongen. Dan weet je dat het boek stadig gewoon er komt. Dus dan kun je ook wel denken van, misschien wat wil ik mij qua presentatie doen en waar wil ik dat doen, et cetera, et cetera. Ja. Dus dat er dan op lijst wel een beetje in elkaar roer, maar eerst moet wel echt het boek al en goed gaat wezen en corrigeren wezen enzovoort. Ja, want Heer van Miggen, dat is de klassieker Lord of the Flies, dat is de oerzet. Ja. Vertel eens me, best een 1 of 2 met de waan de West ongeveer? Ja, voor gauw dacht ik. Ja, omdat je daarna net wel min of meer fulltime, misschien part-time met waan binnen, maar daar zit wel tijd in, ja. En ondertussen had ik de nieuwe bundel uit, Ommers. Ja. Fietste dat er we hebben terug dan qua schreeuwen of kost dat redelijk skiën? Ja, als je in elk geval. Een verhaal en horen ben gedichten, hè? Dus... Ja, klopt. Dus helemaal gedichten is bij mij sowieso altijd zo dat het altijd wat, dat is wat kwater, zeg maar. Dus qua concentratie, spanningsbouw, hoe is dat dan maar zijst. Dus dat is vaak, dat klinkt wat makkelijker tussen trof. Ja, dat klinkt heel oneerbiedig misschien, maar wat makkelijker tussen trof. Dat leidt iets, ik het zou stellen. Ja, precies. Dus dan doe ik maar Heer van de Miggen ondergang wie ik eigenlijk wel wat met waande, maar Heer van de Miggen, dat zeg maar doe wel echt even mijn haatwerk, hoe is dat dan maar zijst. Dat is leidt ik al wat langer op een plank, al wat langer kleren, maar dat maakt dan eerst in, maar de uitjouwer en de redacteur en zo, dus dat is eigenlijk altijd bij een heel proces als het kleer haast, dan is het net dat volgende week het boek er leidt. Dus dan kun je net tussen kun je dan weer horen dingen doen. En doe hak ik volle meer ommers dan oppikt. Ja. En dan system was op een fiets. Ja, dat kun je je voorstellen. Ja, ik krijg die vraag zelfs altijd heel begrijpelijk. Maar van Zimmer hebben we in elk geval naar Scotland West. Dus we zitten ook wel weer op je fiets. Je kilometer pakt in ieder geval. Precies. Ja. We zetten nu dan met een mooi nummer trouwens van Sweet en Bjuster. Ja. Nefsmek, dan wordt een omkrieten. Dan wordt. Ja. Ik weet net hier dat ze al jaren uit dan wordt komen, maar ik short wel eens een Danboordster band inderdaad. Ja. Waarom dit nummer en waarom deze band eigenlijk? Gewoon omdat ze uit de buurt komen? Ja, dat ten eerste. En ik denk, ik wil er zelfs wel even een Frieske noemer bij hebben. En mijn muzikale opviering is toch eigenlijk wel wat begonnen met huisheid. Ik bands de Who en Led Zeppelin en neem het al hier maar op. Maar ik Sweet en Bjuster. Dus ik dacht van dat is wel mooi om dus had ik een beetje de ere te aan voor de muzikale opviering om dan zo noemen als Wolf van Sweet en Bjuster erbij te doen. Ja. En kon hij het NoFX aardig waarderen of net? Ja, dat ben dan later ben ik een beetje troging en ik met mijn broer dat we dan ik heel veel van MTV en wat hier toen al The Box en zo wat van die programma's maar van die rockmuziek en zo. En mijn broer was dan wat voor het een kameraad van hem. Dus toen ben wij wel een beetje de huddere kant uitgingen om het samen even daar scheiden de wegen. Ja, precies. Ja, maar er ben nog wel ik maak altijd nog heel graag naar de Who en Led Zeppelin hartje. Dus we hadden zeker nog wel hoe in komt. Een band als Rammstein vinden we beide goed. Dus er zit nog wel wat raakvlakken in. Een heavy rock kant. Ja, toch nog wel wat. Ja. Wat tussen de muziek draait? Is die de radio gewoon wat de cd'tjes spelen? Of ja, hij had een heel soort platencollectie, heel soort singles en zei ik. En dat is er nog altijd wel maar dwaan om dat uit te verrijden. Dus er waren altijd wel muziek draait, ja. En mem, vooral mopperen dat het te loot die of net? Nee, dat voel ik daar.
nee, dat was wel accepteerd, maar dat wie wel prima. Ja. Best een schreeuwer, de meeste graag fietsen, maar best een concertganger. Jawel, nou, maar corona wat minder. Maar ik ga altijd wel graag naar ik wil naar Waterrock west in de tijd, Into the Grave. Maar eerlijk gezegd dat ik een periode al net west heb. Maar dat is ik omdat het vaak nog wat in de vakanties valt. Nou, maar mijn fietsen. Dus dan ben ik wel eens wat langer voort. Maar per week alleen Into the Void. Dus daarom heb ik daar ook een nummer van uitkiezen. Ik denk dat is wel mooi om dat erbij te doen. Dus, Stoner Rock. Ja. Het wat zwieren werk inderdaad. Ja, en dan dat is misschien ook wel grappig om dat te nemen. Dan ging ik altijd mijn skwanheid heen. Dus die is dan weer wat van de huddere muziek. Dus mijn partner die zei dan ik wel, ja, ik was vaker mijn huisheid voor, dus maar mij. Maar de discussies ben ik ook al hetzelfde. Ja, precies. Ja. Oké. Ja. We draaien wat van NoFX, maar straks even nu lezen waarom. Ja, toffe band trouwens. NoFX van het album Punk in Drublic Linoleum. Maar wel heel grappig trouwens, want ze zitten nog steeds bij het Epitaph label. En dat logootje altijd joch. Ja. Dan krijg ik al je punkvisioen en al je namen komen bij mij in de holle naar boven. Maar NoFX is wel een van de grote blikvangers. Het stiert op het listje van mijn gast, Geert Tichelaar. Mooi dat hij er is. Streekdichter. Had ik nog dat hij eens verteld van Noord-Eerst-Friesland. Ja, ben ik zo'n listen van dingen die hem al hier door als crew. Dat vind ik prachtig, ja, overigens. Ommers is zijn nieuwste bundel proza-gedichten. En komend weekend is de presentatie van de oerzetting van Heer van Miggen. En dat is natuurlijk vanwege de klassieke Lord of the Flies. Dan weer wijdwijdig hoe de schreeuwerij spreken, maar ik ben toch even NoFX. Ja, heerlijk dit. Ja, dat vind ik. Gast net uitlezen, maar mijn favorietje dus? Ja. Er zit nog nooit aan een hele mooie chronologie in. Dat helemaal Sweet en Buster, waar u heidwijs zei, maar dan wordt oren muziek die ik eigenlijk een beetje nog van de metal zeg maar dat we dan eigenlijk dan wel opkomen. En ik wil een vrij lange punkperiode gewoon. Maar toen is dat wat meer naar de metal ging en nu zit ik wel wat in de doom metal en samen. Maar de punk dat komt toch altijd op een gegeven tijd. Het kan wel weer dat ik dan hier net echt noem eens hartje of zo wat, maar dat komt toch altijd wel weer wat waarom. En nu is dat bij mij op dit tijd en ik wel weer wat waarom. En dat ik een beetje tegenvallen had. Ik denk, bliksem, als hij al die nieuwe albums is, dus dan maak ik maar weer een hartje. Maar ik denk, dit is wel echt de klassieker, denk ik, onder de noemers van NoFX. Dus ik dacht van, die maakt er dan echt bij, want de punk is, dat bloot al wel bij me. Ja. Bist u een streamer of een caper nog steeds? Beide wel. Ja, ik zit nog ook wel, zo'n periode of zo, dat is al heel lang dat ik wel platen helje. Dus, oldschool vinyl. Ja, oldschool vinyl. Dat is al heel lang dat ik dacht van ik bedoel, CD, dat klinkt beter en samen. Dat ben ik nog wel toch wel een beetje qua mening wel wat verloren. Van alles wat toch? Ja, daarom. Ja. Oh, prachtig man. Ja. Maar muziek speelt best wel een belangrijke rol in die leven. Bist ik dichter? Hast je ooit songteksten geschreven? Nou, ik ga in een bandje Kramtriet zitten als drummer. En daar had ik al de tekst? Ik schreef dan de meeste teksten, ja. Dus in die zin had ik dat altijd wel dingen. Dus toch wel een beetje oren aanpakken als gedichten. Ik al haast wel best wel, komt het wel tegen bij elkaar. Maar dat heb ik wel dingen, ja. Dus ik zit er dan nog net mee bij. Ik ga dan met mijn broer bezocht om dan wat een Doom-projectje te doen. Maar toen kwam corona, ik wat dus dat leidde even wat op zijn gat. Maar gedoemd. Ja, gedoemd. Om het letter te worden, ja. Ja, precies. Squallen, Docking College, Dockum, Jeugd, Led Zeppelin, Van Heid mij en dan wat de gitaarwereld in. Wanneer kwam voor jou het moment dat je denkt, ik ga wat met taal überhaupt? Want is het voor ik met Fries begon of wie toch vooral Nederlands of Engels? Nee, het is eigenlijk wel echt met het Fries begonnen. Dan maak ik weer waarom naar huis Heid en Mem. Ik ben toch wel redelijk Frieszinnig opvierden wol. Dus dat taal had ik altijd wel in zitten. En Heid is dan wie dan squalmaster, maar de fut. Dus ik ga altijd dacht van, ik wil eigenlijk squalmaster worden. Dus naar de KHBO dingen hier dacht van, dan maak ik me naar de PABO. Dat had ik in je dingen. En toen had ik om de propedeuse te hellen. Maar in een van dat hier wist ik al van, dit is net mijn ding om voor de klas te staan. En toen want ik had dan net gymnasium of VWO of samen toen ik mijn HBO propedeuse. En toen kon ik dan naar Grijns daar. Ik misschien dan naar Grijns. Friese taal en cultuur is dan hier aan de opleiding besteed ik al net meer.
Maar omdat ik woe daar net naar de NHL, omdat dat echt voor leraaropleiding is. En ik wist, nou ja, dat wil ik dus net. Dus ik woe dat dan in die zin wat breder hebben. Dus dat had eigenlijk altijd, ik had de eerste keer wie dan om naar de Pabo. En nou ja, de tweede keer wie dan wat om met het Fries te doen. Maar nou ja, dat is uiteindelijk mijn eerste keer worden. Ja. Ja, dat heeft niet kwaad. Ja, nee, maar ik vind dat heel nieuwsgierig hoe dingen rennen. Ja, zeker, ja. En die eerste gedichten, wie ik in die periode? Ja, doe ik studeren in Grijns, ben ik echt, meer ik ga natuurlijk daarvoor, ik wil eens een Friese boek lezen, maar dus had ik alle Ring van der Vel en Hielke Speer, alles wel in de kast. De klassiekers. De klassiekers, ja. Dus ik wil eens wat van lezen en ik had dan een examen Fries, die moest ik wel lezen. Maar doe ik echt een studie begonnen, doe ik steeds maar nog wat meer in de literatuur en doe ik zelfs, dacht van misschien ik zelfs ik wil eens wat schreeuwen. Ja, meer zin. Ja, precies, ja. Dus toen ben ik echt zelfs ik begon te schreeuwen, ja. Ik heb soms dichters en die zeggen ik ben eigenlijk meer performer dan schreeuwer. Hoe zit dat bij die? Ja, nee. Dan denk ik dat ik meer in een schreeuw... Echt lekker... Ja, ik mag heel graag optreden en zo. Dus dat de Aroene Weekend ik weer dienen. Nou ja, maar de boekpresentaties steen je dan ook wel even. Dus dat vind ik heel mooi om te doen. Maar ik denk, als ik kiezen mocht, dan ben ik toch wel meer... typisch geschreeuwer op het zolderkamer misschien, ja. Ik doe het altijd van papier. Ik vind het altijd heel knap dat orendichters of spoken word artiesten dat die dat zouden aankennen. Daar heb ik altijd wel een heel soort respect voor. Ja, ik ben wel echt... ja, daarom. Dus ik ben echt heel wat onbelangrijk wel een beetje een papierdichter misschien, als dat zo nemen is. Nou, is niet echt, dat kan meer. Nee, dat doe ik helemaal niet. Wel grappig dat verschil, hè? Ja, zeker, ja. Maar daar heb ik dan wel bij zeggen dat ik alleen maar schreeuwen zou, dan zou ik dat optreden wel missen. Ja, dat wel. Je hebt er wel bij, hè? Ja, die had het al wel wat bij, ja. Ik kom daar staan op die manier ik wel wat meer naar boeten treest, zeg maar. Dus ja, dat had het al wel wat bij. Nou ja, en letterlijk alle klemtoon op de goede plak en de tonatie. Is dus een keer leden van dit had ik in ieder geval qua stemming mee. Ja, precies. Omdat ik dan als streekdichter, dan ben ik wel vregen om dan een gedicht ergens van te schreeuwen van een bepaalde gelegenheid. Nou ja, dan is het leuk dat het dan in de kranten komt, maar het is dan volle mooi om dan bij die gelegenheid, bij dat barn, om dan dat gedicht van te dragen of zelfs. Ja, hoe bevalt het eigenlijk, dat streekdichterskip? Ja, heel goed trouwens. Ja, ik volg je wat op social media. Ja. Dus die is ergens in, volgens mij een winkelcentrum. Hier is een soort abri. Hier is van ja, ik had zo'n sandwichboerd. Van Happy Dam. Hier is een ja, lezen. Dus dat had ik afgezien van Maud van Houwaard. Die had de stadsdichter in Antwerpen. Die roen dan ook maar zo'n sandwichboerd. Maar een gedicht. Ik denk, dat is een leuk idee. Omdat ik me van om hier om wat... Nou ja, eigenlijk wel wat een beleegdrompelige wijze. Dan de poëzie wat op een strit. Dan dat is die insteek een beetje. Ja. Van breed publiek. Ja, precies. Dus ik denk, dan maak ik wat van die, dat soort van vreemde dingen maak ik dan uitvinden. Dus ik had dan altijd een gedicht, dat ken je van mezelf wezen, of dus van een dichter die dan uit de gemeente komt. Nou ja, Happy Dam komt oorspronkelijk dan van de pomp, Kallenberpomp. Dus daar heb ik dan een gedicht van. Dus dan steen ik daar op een merk. Ik neem het aan, ik merkgedicht. Ja, een beetje wat namen ha. Maar gewoon mensen die verslieten me vergek zelfs en horen, die vinden dat heel leuk dat ik daar steen. En, het feit dat ze dorst, wil zeggen dat hoe die drempel is. Maar hast dan eigenlijk nog schromers, maar dan gist daarheen, hast dat ding bij wijze van spreken in de kofferbak of hoe dan ook. Ja. Dus ik twijfels dan nog? Of ik mag wel heel eerlijk zeggen zelfs dat ik een keer dan wat meer zin had door een keer. Maar En het is ook heel waar afhankelijk qua reacties, dat het dan heel meer waar is. Nou ja, dan hadden meesten geen zin en die door de boodschap op een merk en kleren. Dan dat zoek ik zelfs echt doen. Dus dat, in het begin moest ik eerst wel wat door die schroom heen. Zelfs, dat doe ik net alle dagen. Maar doe op lijst, omdat ik wel leuke reacties krijg, dan krijg je wel wat meer aardigheid gewoon. En ik doe dit soort dingen. Ik ga dan ook wel meer projecten dienen. En dat vind ik het hele leuke aan het streekdichterskip, is dat ik dit uit mezelf, dus dat net zo gauw, dus dat mijn sandwichboer hier op een ijstijd steen gist of zo wat, maar uit de functie als streekdichter wil. En dat vind ik dan zo leuk om dit soort projecten dan aan te kennen. Ja. Hoe leeft de poëzie en het Fries en het schreeuwen in Noord-Eerst-Friesland? Hast je een idee? Dat vind ik heel lastig om te zeggen. Dat is een vraag, ja. Ja. Maar du hast bijvoorbeeld de presentaties Noord-Storen meestal bij u. Is het makkelijk? Ik denk van, ik kan wel best wel een groepje meestal uit kiezen. Hè? Nou ja, als je dat je al wat langer meedrijft, zelfs dan in die zin had ik dan wel wat contact. Dan ben ik wel mensen die wat minder goed ken. Zoals Ake Brouwer, die had dan Dongera dichterwijs. Dus ik vind het dan ook wel leuk om die connectie te lezen. Meisjes met mijn voagongers. Zag ik vrienden hier dan ook maar al die horen, alle voagongers dan wat dienen. En Catharine van der Velde, die zij is streekdichter, of dan gemeentedichter ook officieel. Smellingenloon.
nou ja, wil ik een beetje die connectie dan, of die verbinding dan lezen. Dus, Ja, want ik had namelijk het idee dat onder de jeugd... dat spoken word is Ja. upcoming. Ja, zeker. Heel goed Ja. Fries is maat. Ja. En ik dacht, ja, misschien komt er wat najongenwaars, wat jeugd. Ja, nee, zeker wel, ja. Ja. Begint toch wel wat een andere rol te spelen. Ja, nee, absoluut weer. Ja, ik zit er zelfs wat ik al zei, een beetje meer papierdichter ben. Dus ik zit zelfs wat minder in dat spoken word. Nee, want dat is volle meer optreden, hè? Ja, dat is echt... dan is denk ik, Gabrielle Terpstra en Sa die dat volle meer doorgaan. Nou ja, ik weet net hoe het... helemaal Elke Veldman is... hij is hier is 20, 21, denk ik. Dus hij is een hele jonge. Hij doet nog ook Fries in Grains. Maar ja, die altijd die ook als spoken word wat meer ontwikkeld. Maar het borrelt wel. Ja, het borrelt wel. Ja, daar ben een genoeg mensen in. Dat mensen denken wel eens van, dat stelt al net volle voor. Maar er komt altijd al wel weer daar mensen die daar wel toch wel weer met waanden binnen. Op wat voor manier dan ik maar. Ja, nou, daar ben je wel in mijn bliep mee. Ja, zeker. Ja, maar wel terug in. Ja, toch? Ja, blender. Ja. Maar u staat al wat horen. Beginnen we naar muziek aan. Ja. Gojira. Zit ik het zo goed? Ja, ik zeg zelfs altijd Gojira. Ik denk dat het gelijk haast, ja. World to Come. Straks het verhaal naar de muziek. Gojira. World to Come van het album From Mars to Sirius. De muziekkaart van mijn gast, die wordt Geert Tichelaar. Je had een heel soort presentaties. Hoorn en komt ik nog in. Daar gaan we nog over praten. Maar Geert, even dit soort muziek. Ja, heerlijk Into the Void. Stoner Rock Festival krijgt Lien in Neushoorn. Hoorn, dat is ook hier. Prachtig festival overigens. Ja, zeker. Uniek, kijk, want dat is net zo vol. Nee, dan kom ik altijd een heel soort mensen uit het boetenlon daarheen. Dat kan ik me voorstellen. Ja. De line-up weer hartstikke goed. Dit is eigenlijk, ik neem het al even trage metal, hè? Ja, dat spreekt klopt. je echt wel aan, dus. Ja, zeker. Ja, want Hindoek vrees me dan ook, mijn all-time favorites. Nou ja, Ja, en dan mijt maar 5, hè? Ja, daarom. En was heel lang night. Denk ik, ik ben net te zwieren misschien. Te zwieren doen, dwaan samen. Maar als het dan een all-time favorite haast, dan een band als Gojira komt dan altijd wel weer bij me boppen. Het is ook een band wat ik eigenlijk via mijn broer trouwens, ontdutsen haar Farats, want ze zijn echt heel populair. Ze staan op hele grote festivals en maar Metallica spelen en dergelijke. Maar haar ze ooit nog een keer jongen. Hier in Heer Hugo Waard, of all places. Een hele, vrij relatief liedjesceel. Dus dat is dan ook wel leuk dat dan zo'n band dan ontdutsen haast Farats ze dan heel groot waren. Dus vandaar kom ik eigenlijk altijd wel weer waarom op Gojira. Dus ik denk, die mat er tussen. Ja. Prachtig. De schreeuwerij. Ik ga een bundel van die te lezen. Ja. Ik is lovende recensies trouwens hoor. Ik ben geen recensent, maar ik vond het wel terug. Ja, ik ben heel voorzichtig, want ik ben net een literaire kenner. Nee. Maar ik vond dit een hele mooie dichtbundel. Maar die tasten moet ik ook even in het val lezen nog. Geert was hier. Al die farmen binnen neder. De vrood is de tjuster. Alleen nog wij kunnen licht brengen in uw egoïstisch stripje. Ik ben geen dichter die zijn eigen werk van leest. Dat is afvallen moois in beskoelen leidt. De diepere betjutting is net altijd van groot belang. Ik ga zijn, ik ga schilderen, ik ga schreeuwen, ik ga componeren. Zit er nog steeds aan in? Met dit gevoel? Met hoe is dit beschreeuwd? Ja, dat denk ik wel, ja. Het is echt het eerste gedicht in de bondel. En het is ook wel een hele persoonlijke bondel in die zin. Maar elke keer is dat zo afgesteld dat er dan wel eens wat bad in je lippen. En ik ga dat op die manier dan wat verwerken steeds. Maar van het pad steek ik er zeker nog wel achter. Dus ik zit nou in een hele hoge periode van mijn leven. En toen neem dus niet de bondel om is al. En dat, wat ik had, dit is heel persoonlijk. Zelfs in mijn poëzie ben ik sowieso persoonlijker dan in mijn proza trouwens. Zullen misschien ook wel mensen kwijt die denken van, dat valt ik wel wat aan. Maar goed, dat mag je denken. Maar dat is dan ook wel het leuke met ommes, is dat ik doe, dat is dan een bondel proza gedicht. En dat ik eigenlijk juist aan hoe dat het wat minder persoonlijk wie is. Maar dat ik dan ook wel hoe dingen schreeuwen. Dat is eigenlijk een beetje fantasie om het samen te zeggen. Maar toen kreeg ik wel, daar heb ik wel goede reacties op gekregen. Maar ik wel van, dat is eigenlijk wat te onpersoonlijk zijn. Maar wil dat juist mijn insteek weer. Dus dat vond ik dan ook wel leuk om dat dan weer waarom te krijgen. Ik denk, dat valt dus dan wel op dat het dan wat onpersoonlijker is. En dat ze dat dan juist, eindspietig vinden. Ja. En op een gegeven moment weer de missie wel weer slagen. Ja, precies. Ja. Dus dat is, vind ik dan wel mooi. Ja. Dit kwam uit de bundel, maak er even bij, ze leegheid in Nijjek. Dus hij is een heel persoonlijk verhaal eigenlijk. Ja. Hast er ooit skromen hoorn dat, maar ik hoor die lezen zo'n bundel, like deze, dat die aangroecht in die gevoel schenken via zijn gedicht? Ja, Jou had dat in het begin net een heel gek gevoel, of net? Het is een soort inkijkje, hè? Ja, eigenlijk wel, ja.
Ja, omdat ik dan denk van, nou ja, omdat je dat dan via de poëzie brengt en net zo zeggen van, nou, zo en zo is het of zo en zo zit het. En dat wie van mij, nou ja, ik denk gelijk wel, op dat stuit ik dat zo net in de gaten dat het dan een beetje verwerking wie, maar ik denk achterna, dat dat wel degelijk wel zezen kist. Maar nee, ik ga daar net echt dacht van, als ik dit nou wil of ik dit nou net uitbrengen net. Nee, dus ik ben wel echt, stier wel echt zelf bot achter zees, maar ik net alleen nog om het inkijkje, maar nou ja, toch echt wel een beetje om de, hoe neemt het, om de kunst als poëzie, is maar om dat dan wel op deze manier uit te brengen. Ja. Maar prikkelt die daar dat? Het idee dorst de dwaar niet op hem zest? Ja en nee, denk ik. Wat ik zei, ik schreeuw ook wel echt om het schreeuwen en om de kunstvorm te bedrijven, om het samen te zeggen. Maar ja, natuurlijk. Wordkunst, hè? Ja, wordkunst wel echt, ja. En, maar ja, natuurlijk. Als je dan schreeuwen, dan ook al in mijn omsbiek dat je dan beziek je wat onpersoonlijker te schreeuwen. Ja, Geert kroept er altijd wel in, om het samen te zeggen. Maar ja, aan je kan net uitzetten natuurlijk. Nee, precies. Nee, dat wie misschien wel zo handig. Maar in elk geval. Maar ik denk dat uiteindelijk, als ik kiezen, ja, het is net een kwestie van kiezen, zozeer, maar dat ik dan meer om de kunstvorm schreeuw dan om mezelf zien te laten. Ik ga net dat ik denk van, goh, nou, hier is Geert, ik wil me graag zien laten of zo. Dat valt wel wat aan, maar het is echt net zo dat ik dan bepaalde schroom houd. Ik denk van, nou, dat wil ik juist net. Want dan zoek ik net op deze manier schreeuwen maten en ik net op deze manier het uitbrengen maten. Best een, hoe zeg ik het zeggen, een blokje scoren met schreeuwen, dat ideeën haast op je te wikken en te wegen en dan word je draw of erbij, of vast toen een hele andere manier van werken en denken. Ja, nee, dat is en zeker nou, dat gaat meer om de vorm dus eigenlijk. Ja, maar mijn ommers gaat heel bot om, of heel bot, maar scoren mee worden? Ja, dat zeker wel, ja. Ik helemaal omdat het aan prozegedichten is, dus het wordt wel wat oneerbiedig zijn, kwarte verhaaltjes, maar ja, ik woe dat natuurlijk wel dat het dan wel poëzie bleu, wat dan definitie van poëzie ik maar is. Maar nee, dan ben ik zeker wel ontskomen, ja. Want ik ga dat is een beetje hoe neemt dat? Een handicap van me, dat ik wel zo gauw eens wat stopwitjes en zo erin had. Dus ja, daar mag ik altijd wel heel waag op wijzen. Dat ik die dan expres. Nou ja, gelukkig heb ik een goede redacteur die zulke soort dingen er dan wel uithelpt. Maar nee, ik ben altijd wel... soms dan haast dan wel een gedicht dat dan in één keer opschroest en dat is ik in één keer clear. Dat ben vaak de beste gedichten, vind ik. Maar nee, ik ben toch wel echt een skaver wat dat ombelangt. Ja. De verste redacteur, of tenminste niet de verste die mij leest. En die is vertrouwd? Ja, zeker. Maar mijn hispel dat aan beide bondels en ik ommers uitkwamen is Pieter Boers. Zowel de uitjouwer als mijn redacteur, die ik heel goed vind. Dus, en die vertrouw ik blindelings. Dus het is wel eens... dat wie mijn ommers want vaak ik ben aan dichtbondels, ben dan indeeld in skiften, in onderdeels steeds maar ik dacht van, mijn ommers, dat hoeft aan mij net. Het maar kan mij wel gewoon op alfabetische volgorde. Maar dat wie mijn uitjouwer dan net helemaal in is. Dus die wie de heel bot in scoring gingen en ik de schrift en titels jongen en zo, dat toch is wel, dan van mijn gevoel griep er wel heel bot in. Dus ja, dan denk ik steeds wel van, mat dit. Maar ja, dan slipt dan een nachtje en dan slipt ze een nachtje. Ja, had het al wel wat gelijk. En dan just ik dat er best wel dan geering is, zeg maar. Dus dat de bondel daardoor en ik volle sterker wordt dan. Dus in die zin vertrouw ik dan even in ja, het moet dan even indalen of zelfs, ja. Dus, maar het is goed als dan in een haast die dan, ik net dan denk van, dit is zo wel goed. Maar die dan echt denkt van, nee, dit ging gewoon beter. En dat iedereen gewoon gelijk gewoon. Dus alle eer voor Pieter Boersma, ja. Speelt hij dan bij het schreeuwen al een rol? Dus denk je, Pieter het maar goed vindt? Wat was het risico een beetje? Ja, nee, dat is een heel goede vraag. Maar nee, dat speelt... dat komt echt letteren. Ja, zeker. Dus ik doe wel, het is wel echt mijn eigen ding. En wat letter dan Pieter ervoor vindt of een oor ervoor vindt, dat is dan in die zin van letteren zwaar. Ja. En waarvoor je bepaalt eigenlijk nog wanneer het clear is? Dat lijkt me afschrikkelijk dreig. Ja. Dus dat hast in de muziek, hè? Ja, wanneer is een nummer clear? Ja, daarom. Dus wanneer je dat gedicht al? Ja, misschien wel nooit? Nee, misschien wel nooit. Nee, want ik denk dat soms al, nou wel eens, dat ik denk, dat hij misschien beter saaf zak in. En dat had ik wel met mijn streekdichter skip. Dat is ik wel wat een handicap van me, dat ik dat beter dwaam om dan voordat ik het wat meer heen loed op te lezen. Nou ja, en ik denk met die streekdichterskip, had ik meer deadlines of net? Ja, zeker. Er zit dan wat meer druk achterin, inderdaad. En en dat is dan van gelegenheid of in opdracht scroost. Dus ja, dan ben je altijd een beetje zo'n ziekje van, dat maar wel wat. Dat zie ik wat mix naar tagonkelijk, maar ik wil dat het poëtisch bloot, maar ik net een riemelarij van niveau versie.
wijzen zijn. Dus dat is dan altijd wel eens wat. Maar ik ga dan wel, ik wil eens letten dat ik dan ergens voorlees. Dan nog eens een keer dat ik denk, oh ja, dat is misschien toch beter zijn zak. En dus echt, is het nooit. Maar eens moet je dat dan soms zeg maar gewoon gaan letten van, nou, het zit op zo'n papier, dit is het. En clear. Ja, maar, dat vind ik wel nieuwsgierig. Want de gedicht is clear, publiceert. Ja. Is het voor jou dan ook forever dat? Want ik heb bijvoorbeeld Sigrid King mee en die zei van, nou, sommige gedichten, daar krijg ik wel eens een reactie op. Ik denk, nou ja, dit had ik zo gepubliceerd, maar ik vind hem ook zo vallen beter. En die bloedt, sommige gedichten bloedt hij mij ontverhoor in. Oh ja. Ja, Dat is wat dubbel natuurlijk. Ja, ik hou wel eens dat het... Dat past hem wel eens om. Ja, maar dan heel minimaal. Als ik uit in praat aan begreep, dan zal ik zeggen dat aan wat meer waan, denk ik. Maar ik net van alles, maar ze zei, ja. voor mij is het wel fluide. Ja, juist. Ja, dat ga ik denk ik wat minder. Maar net helemaal. Want dan van mijn streekdichtskip ga ik nog wel dingen schreeuwen en dan wil ik een bondel van maatje. Dus daar ben ik dan ook nog met waan om nog maar een putje te nemen. Maar... wat zoek ze is, dus dan best ik weer maar een oren manier met waan. Dus zijn de lijsten dan weer eens op een naaien zijn. En dan ben er toch nog wel eens denk dat ik, dat kind toch krijgt een beetje oors. Dus dan zal het wel zo wijzen dat in die bondel dan misschien hier en daar een paar denkjes, maar dat zal echt een wutje of een komma of zo wat wijzen. Dus net zo dat dan een hele stroven verhoor of zo. Dus safluide is dat bij mij nog echt wel. Dan is het risico dat al die gedichten in hollen zitten, blauw. En... Ja. Op de als je nog 20 denkt, nou, dan kijk ik nog wel eens het oors, maar dan hoor ik nooit weer op. Nee, precies, daarom. Dus misschien heb ik een beetje zelfbescherming van clear is clear. Ja, de kop maar ik eens keer, hè? Ja, daarom. Ja, dan kun je weer nijwerk schreeuwen. Ja. Hoeveel gedichten had je op een fiets kunnen in Hollen? En ik bedoel, net uitwerken, maar qua idee. Ja. Hoe belangrijk is dat fietsen voor die in dat opzicht? Nou, in het begin had het wel belangrijker geweest. Eens. Ik omdat ik doe hier, want ik fiets dan ook een soort met de faam of dan ook partner. Maar hier doe ik nou zelfs meer alleen gefietst. Doe wie ik daar volle meer met waan. En dan kijk ik wel van om dan in elk loon dan een gedicht of een verhaal schreeuwen. Dus doe ik eigenlijk volle meer met waan. Ik kom daar staan. Dan net oren-aanleiding haast mij een oor erbij. Ja, dat klinkt dan heel negatief. Hartstikke leuk. Dat is altijd mij goed. Ik hoop je dat het extra bloot. Nee, maar dus dan best in je eigen bubbel, om het zo maar te zeggen. Ja, precies. Ja. Dus dan ben ik daar volle meer met waan qua schreeuwen. Dat is dan nou minder. Maar het is wel zo dat ik dan misschien dan later waarom denk. Of dat ik dan ideeën had die ik dan wel toch wel opdienen ha. En dan misschien wel opschreeuwen had. Dat ik later daar maar gewoon gang ging. Ja. Dat fietsen trouwens, hoor. Die ben nog in Schotland geweest, maar heel vaak ging het richting Denemarken. Ja. Wat in die boom met dat land, hartstikke wennen? Ja, ik ga er in de tijd, doe ik ook leegheid in Najek schreeuwen ha, hoe ik voort, relatie verbrutsen. En toen dacht ik van, ik wil wel voort. En Scandinavië had me altijd al wel lutsen, maar ik wil, zelfs ik graag op een fiets voort. Dan is Denemarken van de Scandinavische land is dan het dichtst bij. Dus ik ben daar doorheen gegaan. Ik ga door 6 weken aan het Woevenwest. Dat is dan Willing Workers on Organic Farms. Dat is dan zo'n internationale organisatie. Daar staan heel veel kosten en inwenning. Daar staan daar onder gongkist. En ik kwam er bij een familie die dan wat meer zelfverschillend wijzen woe. En dat klikte heel bot. Hoe zij je in het Lippenstein en hoe ik dan in het Lippenstein. Dus we gingen echt wel van weerskanten echt wel een klik. En zo ben ik eigenlijk wel wat verhalen rekken op Denemarken. Hier op een meisken. Ik ga eens alleen maar aardige meisken moeten. Ik vind het landschap ook wel mooi omdat het een beetje heuveliger is. Je is heel plat, hè? Heel plat op een terp en op een sediek naai. Maar dus ik ben wel echt wel wat verhalen rekken op Denemarken. En omdat ik het dus zo goed met die meisken vind, koe. Ben ik daar letterlijk wel gauw eens weer rond. Ja, ik ga dan een uur dan op een plaats zitten. Dat we dan bij horen meisje. Maar later hoe ik dan... ik moet dan net in het arkje op een veenhoop zitten, het schreeuwersarkje. Dat van, ik ga dan wel naar Denemarken om daar dan te schreeuwen. En toen had ik die meisje gevraagd van, weet je misschien een plakje dat ik een paar maanden zitten kan. Maar toen zei uw arts is de hoes uit, dus ik kan daar wel sliepen. Dus ik doe een paar jaar lang dan altijd naar Denemarken fietst om daar een maand of 2 maanden dan te schreeuwen. Ja, maar dacht ik contactlijn daar met dichters. Ja. Voor mij is er een aantal dichters hier naar Friesland. Ja, dat ging ik even verder dan een paar weken noffelijk in een hoes komen in. Ja, zeker. Ja. Ik had wat doe ik na dat hier en zo. Toen had ik dus ontfietsen west en toen ben ik daar weer heen gegaan. En toen ik extra van, nou zoek ik het wel leuk vinden om daar wat meer de Deense literatuur te ontdekken. Maar ik denk van dat is eigenlijk het leukste om dat te ontdekken via dan Libbenen dichters. Dus dan net in een woord blom lezen keepje en dan daar wat in om lezen. En toen, er is een literatuurcentrum daar had ik de vraag aan van, ken je me en daar wat meer in contact komen beginnen.
zo ben ik dus in contact gekomen met die Karsten René Nielsen, die ook al eens een paar keer west had. En ik ben ook werk van hem om te oorzetten. En nou, misschien dat Nick de Vries hem ook wel neemt had, omdat hij dan bij Nick de Vries zijn werk oorzet. Dus een hele mooie wisselwerking. Maar ja, hij werkt heel iepen en hij vond het heel leuk dat er dan zo'n gekke boetenlander op een fiets daar wie. En dus dat klikt ook heel bot van Westkanten. Dus daar heb ik goed contact. Maar ja, zo is dat wat groeit. Dat ik dacht van, nou ben ik eigenlijk relatief makkelijk dat Deense literatuur raadje inkwam. Dacht van, dan is het zoet ik wel heel mooi wijze om dan wat Frieske dichters dan daar te krijgen. En toen had ik dus dat project van Oorhoes opzetten. Ben ik daar met Cornelis van der Waal, Siets Wiersma en Elmer Kuper hebben de West. En dat werd een heel mooie wisselwerking. Ja. Hij zei hele oren thema's die zij broeken in de poëzie. Hij zei een oor blik, een oor smaak, kleur, ik zeg het maar wat, in hun schreeuwerij of just de produceriekomsten? Ja, ik denk dat wel, dat is toch wel een relatief soort... Het is een liedje loon, heel op loonbouw natuurlijk. Ja. Dus Zaha heuvels, wij wat minder, big maniers. Ja, precies. Dus dat is in Nederland ook een soort loonbouw is daar. Maar Denemarken en Friesland? Ja, nee, dat leidt wel in die zin ook wel heel cultureel, ook wel wat dichter bij elkaar. Hoe is dat merken? Ja, nee, maar bepaalde culturele stromingen en hoe het eigenlijk al die iepen is met internet en dat het heel internationaal is. Spoken word big least dat we het al gewoon hadden, dat is daar wel echt wel een ding. En Karsten en Nielsen is dan echt een proza-dichter. Nou ja, wij gaan Nick de Vries is echt een proza-dichter, dus daar is dan denk ik wel wat overeenkomsten in die zin. Ik ga net toch van, het is een hele grote verschil. Ja, maar dat is vertrouwd met veel, maar dat kent natuurlijk ook op het persoonlijke vlak liggen. Ja, dat is bij meesten komst die gewoon... Ja. Was wel steeds heel erg aardig binnen en dan klinkt het op het persoonlijke vlak mee. Ja. Maar de context kan ik wijzen, hey, dit is de taal, misschien is het Deens, maar qua insteek, hey, ik herken dingen. Ja, ik weet wel om daarheen, het Deens en het Frieske, daar ben dan zelfs ik wel overeenkomsten in en op, dat ik wel wat met taal heb zelfs. Dus ik vond het dan ook heel leuk om dan zo naar je taal te leren, want ik Deens vind het net zo goed. Is het verstaan, lezen? Of praat het zelf? Ja, ik praat het wel een liedje, ja. Het wordt misschien nog wat rustig, omdat ik net zo vaak daarmee west ga. Maar ik kan me wel verstaan. Maar je zit maar net heel diep in hoe politiek en zo ging. Maar ik kan wel gewoon een huistuin en keuken praatje horen, ja. Muziek. Ja, goed idee. Ja. Maar ik zeg het DAD of Dad of wat is de... Ja, DAD. Het is Aquatic Disneyland After Dark. Alleen ze mochten dat Disneyland er net in hadden, dus we zijn dan door DAD. And a new age coming in. Bij Disney, DAD, a new age coming in. Hier op het muzieklistje van Geert Tichelaar. Mijn gast, Joert. Waarbij ik het gevoel, maar dat had ik wel eens vaker, we zat wel moeten vullen. Ja. Bij jou nog eens we doen nog eens een deel 2. Want komende minuut moet ik toch maar even praten over de komende presentatie in ieder geval van die oerzetting van Heer van Miggen, Lord of the Flies. Een bijzonder verhaal. Ja. Laat ik het zo stellen. Het is kreun, maar ik even zeggen door William Golding. Een jongetje 54 steeds hier, want dat wist ik net uit de holle. Maar wat ik wel wist is, er start heel simpel een vliegtuigdel. Ja. En onze jongeren komen op een eiland te landen. Ja. En het begint redelijk beschaafd. Maar het rent een beetje te klauwen. Ja. Wat sprekte die wat sprutst die sabotoen in dit verhaal van die meneer Golding? Ja, het is gewoon een heel mooi verhaal. Het is prachtig. Wel een spannend verhaal, maar ik ga dit lezen op Middelburg Squallen. Kijk eens mijn oorzetting die ik die in ha. Erik op het kleine secteboek op een Middelburg Squallen lezen. En dit verhaal is me altijd bijbleven. Hier krijg ik dus dat orenboek. En nu ben ik dus dan in een gelukkige positie dat ik dan zelfs kiezen mijn hok voor een boek wat ik dan oorzetten wil. En dus ik haal die dag van dan doe ik begon mij het oorzetten van dan wil ik dit verhaal dan dit boek dan nog eens oorzetten. Dus dat ga ik dan ook doen. Dus dat is eigenlijk kwad zijn. Gewoon een mooi verhaal. En ik ga nou kwad bij er zijn misschien wel meer harkers wijzen die dat lezen. De meeste mensen deugen van hoe heet het, Brechtman. Ja, daarom gaat er eigenlijk je heel wat Chinese. Maar ja, dus, dat is deze discussie hoor. Kwad zijn, want het boek eigenlijk vertelt het verhaal dat de beschaving heel tin is. Een heel dun randje is. En dat het volledig uit de klauwen rent. Ja. Dus krijgen waanideeën. Nou goed. En hij zei
denkt, nee, de meeste mensen deugen. Ja, En daar kan best een soort van beschaving bluwen en ontspringen. ja, precies. Ja. Ja. Wat het ding ervoor? Ja, nou ja, ik ga het op deze manier net mij maken. Ik denk wel dat Bregman wel dat hij wel van een heel groot paard wel gelijk had. Maar ik denk dat ik wel dat hier en daar dat laagje ik wel wat in is dat het wel echt wel ontsporen kan. Ja, dus ik denk dat het heel goed afhangt van waar dan op zo'n onbewoonde eiland aan komen. Dus ik denk dat dat wel een heel soort van afhangt. Ja. Want dat denk ik echt. Ik zit heel goed op de toon. Het is vaak maar toeval hoe dit Ja, zeker. in de wolf genieten genoeg. Ja, precies. Ja. Want meestal hongeren we sluitelijk op het bek uiteindelijk. Ja, daarom. Ja. Maar je er genoeg eten, kan je misschien nog hebben dat er meer gearwerken wordt. Ja, Een beetje. ja. Maar dit verhaal, hoe vaak is het lezen trouwens? Als het in het Engels, Nederlands lezen, de vertaling of vooral het origineel? Ja, vooral. Nou, ik had mijn Engels gelezen, dus de eerste contact, maar de eerste lezen wie dan ik in het Engels ken. Hoe zet, dan had ik het vanzelfs uit het Engels waaien, maar ik vond het hier en daar nog wel eens wat lastig qua. Hoe zit het nou precies? Dus ik ga een Nederlandse oerzetting erbij gewoon en zelfs nog een Duitske. En dat weer eigenlijk wel mooi dat er best wel verschillen dan in ziet. Maar dat dan, dan mag ik zo gauw even een voorbeeld hebben. Kom ik aans misschien wel op, maar die hier wel dingen dan oerzetten. Dus ja, dan denk ik van wat. Ging ik nog met die mij of ging ik nog met die mij of mijn eigen waai, steeds maar dus dat wie wel echt wel een uitdaging hier en daar. Ja. Is het een gelaagd verhaal voor die dus? Ja, dat die Sabbaton spreekt? Ja, dat zeker, ja. Dus net alleen de gebeurtenis op zich, maar gewoon. Want hier, die Golding denkt een bepaalde boodschap nog achter dan. Ja, de beschaving en het is een dun laagje. Ja. Is dat hier een laag? Ja, dus ik krijg wat de lijst eruit hellen. Ja. Wat hast u eruit hellen? Ja, ten eerste dat het een mooi verhaal is. En in die, maar die van is dat nou al of net zo. Dus dat is eigenlijk gewoon, denk ik dat het van hem dan echt een heel mooi, een beetje gedachte-experiment wie van hoe zou dat dan gaan. Dus ja, voor hetzelfde geldt altijd wat meer de Bregman kant uit gaan wie dan niet misschien goed kan. Maar ja, dan is het misschien ook net een spannend boek meer. Of zelfs dat ze al hier Oostermaal Corinthians binnen. Dus ik denk vooral dat het een heel mooi gedachte-experiment is. En om te zien van hoe gaat zoks dan? Ja. Hoe kan zoks gaan? Dus, en hoe werkt het bij mensen onderling? Hè? Ja, precies. Ja. En zit ik dat is dan de heer van de Meren dat ze dus dan Sambaren. Nou, ik wil net te volle verklappen van mensen die het boek misschien net lezen had. Ja, net alles. Maar dus er zit ik wel wat een mysterieuze onderlaag in. Hoe gaat dat dan soms vanzelfs? Dat er misschien wel een beetje hallucinaties binnen misschien ook qua. Maar dat eten en zo. Dus ja, dat zit er dan ook wel een beetje die mystieke kant zit er dan ook wel wat in. En zo heb ik al hier Bibelse naam. Dus daar zoek dan ook nog wel wat uit helje kennen. Dus er is genoeg te ontdekken in zo'n boek. Ja, genoeg haakjes. Hè, ja, zeker. Ja. En misschien op een gekke manier is het ook weer broeken om misschien de huidige tijd wat proberen. Er zijn oorlogen, er is discussie, er is oproer, rechts, links, populisme. Ja, zeker. Er is een hoop aan de gang. Ja, daarom. Het verhaal is dat er dan 12 roer staan. En dat is natuurlijk van alle tijden. Ja. Dus, ja. Is dat misschien ook de leswoord? Het is van alle tijden. Ik denk het wel uiteindelijk. En wij als mensdom, het zit bij Vlaanderen net echt op. Hè? Nee. Je zo'n de zuur wat moeilijk is van worden soms. Ja, want hoe stierst je in deze tijd als schreeuwer? Ja. Was het schreeuwenbord nodig om de wereld om je heen nog een beetje uit te lezen? Nou ja, of tilste net zo sfeer? Ja, in die zin is het net heel positief al hier. Wat dat allemaal hangt. Maar ik denk dat ik dat dan meer als mens ga als schreeuwen. Nou ja, natuurlijk, dat komt dan eigenlijk wel niet meer schreeuwen weer waarom. Maar ik denk meer als mens dan nog als schreeuwer. Ja. Wat voor klus weer dit? Ja, een mooie klus, maar ik wil... Quattro Rodien, dus dat zijn net alles, er is die werk en orde dingen. Er hadden altijd wel wat orde dingen bij dan zelfs, maar dat was wel een hele klus, ja. Sliepeloze nachten of voelt wat daar? Nee, je daar net van. Nee, dat voelt wel wat daar, dus het is gewoon heel mooi werk. We hadden al hoe die carrière switch gewoon is, maar op mezelf is het wel heel mooi werk, maar het kan wel een drege put wezen, ja. Ja, maar daar krijg ik weer de uitdaging hier zelfs, ja. Ja, en ik mij besluiten in die zo geliefde taal, het Fries.
Want Max had nou wat een carrière switch mee, maar de blues voor schreeuwen, toch? Ja, ik denk dat wel bloot. Ja. Ik zal net in het waterrijden was een groot project op pakken als dit. Maar, Nee, even een rust wat dat betreft. Ja, dus wat ik zei, heel bewust, ik wil dat ik even wat oors aan wil. Dus in die zin... Nou ja, dat is wel een periode behoorlijk fanatiek. Ja, daarom, ik ga heel actief En redelijk best. fulltime dwaande met het schreeuwen en de taal. Ja, precies. Dus ga ik heel bot met de wanen wezen. En ook denk ik van, nou ja, nou is het weer even tijd van wat oors. Dus ik denk, ik wil net alleen een schreeuwer wezen. Ik wil echt wat oors. Ja. Dus, maar ja, goed, dat schreeuwen, dat zit in je bebakt zelfs. Dus, het is net zo dat ik nog nooit weer een gedicht op papier zet. Nee, en er komt nog wat, hè? Hier is het teloor. Ja. Is dat al ontschreeuwen van een... Ja, ik ben ten eerste de waan. Dus die oerzetting van Karsten René Nielsen komt Takamir. En er komt dus dan een bondel inspireren op. Of hoe het dan ook precies was. Een streekdichters, skips, bondel om het samen even te nemen. Ja. Nou, en waar wit, want ik zit even in die cv nog om te lezen. Van Erik in het Liedse Insectenboek had de Obe Posma prijs rond. Ja. De Douwe Tamminga prijs. Voor deze bundel die je nog steeds leidt leeg het in Nijek. Reële Jorisma prijs. Dus waar wit pakt ik wel weer een prijs bij. Ja, waar wit. Ja, dan kan ik naar je fiets hellen. Ja. Oh, dat is ik wel. Ja, maar nog fietsplan of net? En net concreet, maar we houden altijd van, dat we willen daar nog in de Bijbel. Ja, we zijn al lang net uitfiets wat daar op Nee, want Schotland is een 1. Scotland is een 1, ja. Wat is het trouwens? Schotland of Denemarken? Ja, dan is Scotland. Dan nog wel, hè? Ja, Ja. nou, Denemarken versjocht die ik gauw op. Ja, dat is ongeveer. Ja, ik zit dan altijd in de buurt van Oorhoes, dat is zo'n 100 kilometer. Ja, dat doet net op een wijze beetje. Nee. Ommers, de bondel, welke mensen die krijgen? Als mensen denken dat we ook wat meer van witte, of die we ook lezen, of die we ook keepje aan. De crisis komen direct weer doen. Ja, daarom Sinterklaas, ja, dus keep je vooral. Kan dat via u, jou via die? Hoe zit het dan? Ja, dat ken allebei, maar dat ken ik gewoon in de boekhandel of in de aanvoerwinkel had hem ook wel hier in Ljouwert. Dus hij is eigenlijk groen om wel te krijgen. Ja. Dan die oorzetting van het boek Heer van de Mechelen. Je is toch presenteren waar en hoe let? En om delen. Ja, 29 oktober, zaterdag, Jelwachten. En dat is bij Paviljoen Mem in Boetenpost, Egypte bij Atje, die je weekend al West had. Dus ja, en het wordt wat een... Dus meestal maar net in alle boekpresentaties, dat is wordt wat valles en er is een gastdichter bij en dat zit en een muzikant. Het wordt echt wat een oorsoortige boekpresentatie, dat boek met Sinek. Dus er zit toneel bij, er zit een kampvuur bij. Dus het officiële pad dat ik even het boek aankondig, dat is dan heel kwad. En dan is het juist heel oorsoortig. Dus het is ook vooral voor mensen die misschien wat minder maar een boek hebben, maar literatuur hebben, is het om te rieden. Ja, dus ik zou zeggen, kom vooral dan 29 oktober, Paviljoen Mem in Boetenpost. Net stenen, maar erheen. Nou, zei je dat. Nog in je plaat, Slomoza. Ja. Favorite? Nou, dat is een hele nieuwe band die de Koen Dutsen had. Dus dat zal misschien wel een all-time favorite worden. Maar die dat weer de eerste band. Deze mag nog wat in de halen. Ja, precies. Ja, die hiepen bij Into the Void. En dat vond ik eigenlijk direct wel de beste band die te doen spelen had. Dus voort al een beetje fan worden. Dus ik denk, nou, die wil ik er bij de We besluiten deze aflevering. Maar in ieder geval dank wordt Geert. Ja, nou, doe ik bedankt. Wat mij omlang tot de volgende keer. En in welke mate ik blues schreeuwen alsjeblieft. Ja, prima. Maar ik snap ik wel dat de zevende wat oorsworst. Ja. Dat levert vaak ik weer hele mooie resultaten op. Ja, komende zaterdag is dus de presentatie van het boek. Mem, Boetenpost, op de site van Mem. Hoe je dan elkaar kan komen, et cetera. Maar het is vergees. Dus het is eigenlijk wel goed om te nemen misschien nog. Ja, mooi. Ja. Dank u wel voor die komst. Ja, doe ik bedankt. En dit is Slomoza. There is nothing new under the sun.